Beste student, in deze kennisclip willen we graag de p-waarde uitleggen. Deze kennisclip heeft de bedoeling aanvullend te zijn op de hoorcolleges Evidence-Based Practice als onderdeel van het OPO Onderzoek en Kwaliteit. Het begrip p-waarde wordt aan de hand van een eenvoudig voorbeeld toegelicht. Vragen als: wat is de betekenis van een p-waarde? Hoe dien je een p-waarde te interpreteren? En wat is de betekenis van een p-waarde in de dagdagelijkse praktijk? Zal je, na het zien van deze kennisclip, gemakkelijker kunnen beantwoorden. We presenteren de Vivians. De Vivians zijn superlieve ventjes en genieten van een losbandig leven. Ze bouwen graag feestjes en houden van frietjes. Ze houden zelfs zodanig veel van frietjes dat ze enkel nog frietjes eten. Als ontbijt, lunch en avondmaal. Ze staan er dan ook niet bepaald mager op. Op een dag lezen de Vivians een oproep om te participeren aan een onderzoek over het effect van gezonde voeding op lichaamsgewicht. Als nulhypothese van het onderzoek wordt gesteld dat het volgen van een dieet geen impact heeft op het gewicht van de Vivians. De alternatieve hypothese is dat het volgen van een dieet wel een significante impact kent op het gewicht van de Vivians. De Vivians zijn meteen voor dit onderzoek te vinden. Ze schrijven zich allemaal in en ondertekenen het informed consent, waar ze hun deelname mee bevestigen. Alle Vivians worden in een grote trommel verzameld. Eén voor één komen ze eruit en worden aan een groep toegewezen. We spreken hier van at random toewijzen of toewijzen op basis van toeval. Er zijn drie groepen. Een groep die een dieet krijgt van frieten, een groep die een dieet krijgt van bananen en tenslotte een groep die een groentendieet volgt. In elke groep zitten 14 Vivians. Alle Vivians weten van zichzelf in welke groep ze zitten. Er is dus geen blindering. Voor de Vivians met hun dieet starten, worden ze gewogen met een weegschaal. Dit is de premeting of voormeting. Hun gewicht wordt in kilogram uitgedrukt. Dit zijn de resultaten van de premeting. Groep 1 telt 14 Vivians. Het laagste gemeten gewicht is 8 kilogram, het hoogste 12 kilogram. Het gemiddelde gewicht van de 14 Vivians voor de groep die frieten zal blijven eten is 10 kilogram en heeft een standaarddeviatie van 1,24. We bekomen de volgende normaalverdeling. Groep 2 telt ook 14 Vivians. Het laagste gemeten gewicht is hier 7 kilogram, het hoogste 13 kilogram en het gemiddelde gewicht van de 14 Vivians voor de groep die bananen zal eten is 10,07 kilogram met een standaarddeviatie van 1,73. In deze groep zit er iets meer variatie. De normaalverdeling ziet er als volgt uit. Groep 3 telt ook 14 Vivians. Het laagste gemeten gewicht is hier 6 kilogram, het hoogste 12 kilogram en het gemiddelde gewicht van 14 Vivians voor de groep die groente zal eten is 9,64 kilogram en heeft een standaarddeviatie van 1,82. De normale verdeling ziet er zo uit. Nu alle Vivians zijn verdeeld in een groep, kan het experiment starten. Beste Vivians, zijn jullie er klaar voor? Succes en hou jullie strikt aan jullie dieet. 6 maanden later zijn alle Vivians erin geslaagd om zich aan het dieet te houden. Groep 1 bleef frietjes eten en ziet er op het eerste zicht gelijk uit als voorheen. Groep 2 heeft enkel bananen gegeten en ziet er een stukje slanker uit. Groep 3 heeft enkel groente gegeten en ze zien er heel fit en gezond uit. Maar hoeveel zijn ze nu vermagerd? Om dit te weten te komen, zetten we de Vivians opnieuw op de weegschaal. Dit is de nameting of de postmeting. Zo kunnen we objectief het effect van het gevolgde dieet nagaan. Alle Vivians hebben 6 maanden heel strikt het dieet opgevolgd. Er zijn geen drop-outs. Groep 1,
die 6 maanden frietjes bleef eten, staat opnieuw op de weegschaal en weegt nog steeds gemiddeld 10 kilogram. Logisch, er is in de loop van het onderzoek niets in hun leefstijl veranderd. Groep 2 at 6 maanden bananen en heeft nu een gemiddeld gewicht van 9 kilogram. Groep 3 at 6 maanden groenten en heeft nu een gemiddeld gewicht van 7 kilogram. Ogenschijnlijk is er een verschil in gewicht. Maar nu vragen we ons af of er een significant verschil is in gewicht tussen de 3 groepen. Daarvoor berekenen we de p-waarde. Dit geeft de kans op het onderzoeksresultaat weer als de nulhypothese waar is. Dus het geeft aan hoe goed of slecht het onderzoeksresultaat past bij de nulhypothese. Bij een heel kleine kans of p-waarde, meestal ligt de grens op 0,05 of 5%, nemen we aan dat er voldoende evidentie is om de nulhypothese te verwerpen. Zorgt het eten van bananen voor een significante gewichtsafname in vergelijking met het eten van frieten? En zorgt het eten van groenten voor een significante gewichtsafname in vergelijking met het eten van frieten? Als we een statistisch softwarepakket loslaten op deze data, dan wordt aan het verschil tussen groep 1 en groep 2 een p-waarde van 0,208 toegekend. Tussen groep 1 en groep 3 bekomen we een p-waarde van 0,016. Gezien we spreken van statistische significantie vanaf een p-waarde kleiner dan 0,05, dat is gewoon zo afgesproken, kunnen we stellen dat er geen significant verschil is tussen groep 1 en groep 2. Er is dus geen verschil tussen de frietengroep en de bananengroep. Tussen groep 1 en groep 3 is er wel een significant verschil, want 0,016 is kleiner dan 0,05. Er is dus wel een significant verschil tussen de frietengroep en de groentegroep. Maar wat wil dat nu precies zeggen? Het gemiddelde in groep 1 is 10 kilogram. Het softwarepakket heeft berekend dat de standaarddeviatie, die iets zegt over de spreiding van de resultaten in de groep, in die groep 2,48 bedraagt. Als we nu weten dat 95% van alle scores vallen binnen min 2 maal de standaarddeviatie van het gemiddelde en plus 2 keer de standaarddeviatie van het gemiddelde, dan valt 95% van de scores in groep 1 dus binnen 7,52 en 12,48 kilogram. Deze waarden zijn normaal voor deze groep. Lagere waarden dan 7,52 kilogram en hogere waarden dan 12,48 kilogram zijn abnormaal voor deze groep. Het gemiddelde gewicht in groep 2 is 9,07 kilogram. Is dit een abnormale score voor iemand van groep 1? Nee, want het valt binnen de 95% normale scores van groep 1. Het gemiddelde gewicht in groep 3 is 7,43 kilogram. Is dit een abnormale score voor iemand van groep 1? Ja, deze score valt buiten het bereik van 95% van de scores van groep 1. Doordat dit het geval is, spreken we van een significant verschil tussen groep 1 en groep 3. Wat kunnen we nu concluderen? Uit dit onderzoek kunnen we besluiten dat het eten van groenten wel degelijk leidt tot een significante gewichtsvermindering na 6 maanden in vergelijking met het eten van frieten. Als we het eten van groenten vergelijken met het eten van frieten, kunnen we dus de nulhypothese verwerpen. Het eten van bananen kent geen significant effect in vergelijking met het eten van frieten. Als we het eten van bananen vergelijken met het eten van frieten, kunnen we de nulhypothese niet verwerpen.